Mijn naam is Neufeld. Ik ben hier van Mexico. En ik wil jullie van jou vertellen van mijn accident, wat er passiert en wat God doet in dat accident. Waar hij mij helpen deed. Dat was in 2 november in 2016. Dan had ik een tractor opzetten. En irgendwo wrak dat alle aan. En kwam dat alle op mij te liggen. Mijn pelvis weer een paar steden in 2. Mijn buk weer 2. Mijn been weer 2. En zo weer ik de voet. Geen mens weer de raam. En ik schreef jeder fertig aan wat er voorbij fahren deed. Ik dacht zo, vielleicht war op eenmaal eenvoudig de ruit op. En dan würde hij mij hier en würde mij helpen komen. Maar keiner kan mij helpen. En ik schreef te God. Ik had zo'n schrijkelje video. Ik had niet geloofd dat mensen zo'n overleven, zo'n video gaan en daarna kan leven. En dan schreef ik te God en mijn grote nood. En ik zei, God, wanneer du mij niet helpen kannst, wanneer du niet kannst mijn video wegnemen, dan neem je bloß naar huis. Aber dan voel ik wat ganz Besonderes. Ik voel als een mens mij op een schiller voeten deed en roert met mij met. Ik wist dat weer God. En ik zei, God, wanneer du mij nog eenmaal dat leven schenkt, ik wil mensen van die radung vertellen. En dat is wat ik veel doen heb. Ik heb mensen van zijn radung verteld. En ik had mijn phone in de fab, maar de phone weer vast, der vliegt op mij. Ik kan niet mijn phone uit de fab rijden. Maar eenmaal dacht ik zo, ik moet irgendwas doen, wanneer ik kom, hier is dit sowieso aan. Ik moet mank al dat 2 jaar, wil ik mijn hand mank brengen. En dan wil ik mijn phone uit de fab rijden. Kriegen sagen, als der noch fertig wird. Und ich deed mijn Welt opmerken, rijd een Aardbachsen naar een zeer, wat ik mijn phone uit de fabriek kan. En die werd hem gelijk niet 2. En ik deed voetstad naar mijn phone, wat ik dat laatste gevonden had. Ik wist dat den zijn schwervoerder woonde am nächste dorp. Ik vroeg den als hij wil den zeggen, dat hij mij wil komen helpen. En ik zag ook voets mijn patroon zijn phone op. En zei den dat ik de vast weer. En hij zei hij wil voets zijn andere arbeider schicken, dat ze mij willen helpen. En direct kort lang, dan kwam hij mij de helpen. En rechende het alle 3 op. Ik legde nog krijg zo verknutschte onion. Ik zei, ze zal mij niet aanscheren, ze zal mij niet rieren. Ze zal mij best liggen laten, zolang de ambulance kwam. Maar de video hadden dan zo week nu gelaten. En dan kwam de ambulance en viert mij dan naar hospital. Maar einer van de guys, wat de raam stond, die kwam later ook naar hospital. En hij zei te mij, Peter, ik zag God zijn vrede aan die als du onder de rij vliegst. Wenn zo geloten als du wirst an die grote video. Dan dankte ik God en zei, wanneer dat is, dat mensen worden die getrokken worden door dit wat ik durchgehe, dan is dat deze video wird. En mij moesten ze dan voets opereren. Ik had dan voets de eerste operatie. Mijn buk weer van baan zijn 2, die deden mij dan voets de buk opereren, mijn van baan bladen daar. En dan een kort tijd deden ze op mijn pelvis toepschrijven. En dat kwam alles uit die, mijn geld weer aan alle. En ik had seguro, en dan wilde ik me een seguro hospital nemen. En ik had zo angst voor een seguro hospital nemen. Ik had gezegd, waar mijn papa een seguro hospital ligt en er wordt weinig aan je doen. Dan vraag ik mijn vrienden, ze zullen het niet toelaten dat ik weer een seguro hospital nemen kom. Maar ze viert mij dan aan. En we kwamen voets te de emergentie daar nemen. En dan zag ik, hoeveel mensen doen weer de stoel weer val. Einer hat sich was angeholt und kann nicht mehr uren, den sie Bock taub um bloß. Dann sie wieder liegen andere mit was anderes und so liegt das durch Fall. Aber hier schaffen 2 und lesen und du ein paar. Und ich hatte aber noch mal wenige Minuten gelegen und Tau gekickt, was da passieren wird. Dann sage ich, nicht haben sie den, was sich was angeholt, haben sie dort all beten. Und dann haben sie den Wind angemerkt, den sie Bock taub nicht mehr so. Der wird ja ganz geluten. Und dann sage ich, den anderen haben sie nicht auch gehalten, das ist nicht auch ganz anders. So sage ich, wo jeden die Menschen halten, dann sage ich, Gott verjeft mich, dass ich so unzufrieden wie hineinzukommen. Ich kann sagen, du kannst hier schaffen, du kannst hier große Wunder tun. Und ich weiß, du wirst große Wunder tun an mich. Und dann kamen sie zu mir, mir reinzumerken, um wieder in andere Stufen entführen. Dann wurde mein Bein operiert und wir alle fein uitgefallen. Aber dann wurde ich von beiden Gästen gepflegt. Irgendwo, wenn ich meine Augen einmal taubmück, ich kann sehr schrecklich sein. Ich kann Menschen sein, was ich kann, aber die haben ganz blöde gesagt, und wunderbare Sachen. Und ich bete Gott, nimm die böse Gäste von mir weg. Und da bleibt für eine Zeit so, was ich einfach dort vertellen, was da passieren, und dann wird das aufgewaschen. Gott braucht andere Personen. Er will nicht haben, dass einer soll allein durch Dinge durchgehen.
Hij braucht andere Personen toen aankomen, aber hij houdt me door los en ik weer vrij. Ik kan me weer vrij en ik kan slopen. Ik had al voor zo lang niet geslopen, ik weer zo maar. En Gott hat sehr wunderbar mir geholfen und sehr Kartentiet. Im Ganzen wie ich einen Monat im Hospital, dann kann ich vom Hospital raus. Und dann wie ich noch einen Monat bei einem Lied, was mir dann pflegen, wenn ich nicht gehen kann. Gott sei Dank, ich habe mich so sehr von so schwer aus ich wie von so verknüpfte und das alle. Und bei mir war ganz traurig gestellt, dass so eine Kartentiet, das wird keiner tun können, wenn Gott nicht wie mit denen war. Ich will Gott danken dafür, für was er mir getan hat. Und jeder ein, was das mit mir war. Gott ist groß, er hat das Wunder von der ersten Tag nach.